Welkom terug bij de oude camperwereld. Vandaag zijn we weer terug in Spanje bij Comercial Autocaravaning in Madrid. En vandaag behandelen wij deze mooie Dreamer D51 Select van Rapido. En dit is het model 2023. En dit model is best speciaal omdat dit model het laatste model is wat met een Fiat motor wordt uitgerust. En hierna worden ze met Peugeot motoren uitgerust. Deze camperbus is 2,5 meter breed, 2,59 meter hoog en 5,99 meter lang. In deze Fiat 8 ligt een 140 pk Fiat motor in met 6 versnellingen en is handgeschakeld. De motorruimte is best krap en daarom is het ook wel lastig om daar goed in te kunnen werken. Aan de bestuurderszijde heb je toegang tot alle servicepunten. Hier bevindt zich de dop van de water. Een beetje daar beneden bevindt zich de cassettetoilet. Dan bevindt zich hier de stekker om 220 volt kabel aan te sluiten van buitenaf. En net achter de bestuurdersdeur bevindt zich de dieseldop en de AdBlue. En onder de auto bevindt zich de haan waarmee het grijs water wordt afgevoerd. Deze luxe camperbus is uiteraard natuurlijk dan ook uitgerust met een elektrische trap. Beide deuren hebben voldoende opbergruimte, lekkere diepe vakken. En bij de bestuurderszijde vinden we hier een knop om de deuren te sluiten, beide ramen te kunnen bedienen en hier om beide spiegels te kunnen bedienen. Het dashboard is bijzonder mooi uitgerust in mooie kleuren en overal vinden we opbergvakken. Het dashboard is eenvoudig uitgerust, maar wel heel overzichtelijk. Het stuur is multifunctioneel en via deze knoppen bedienen we het menu en in het schermpje van het dashboard kunnen we volledig het menu doorlopen. Iets rechts daarin vinden we knoppen van de telefoon en rechts op het stuur vinden we de cruise control. Achter het stuur links, daar wordt de verlichting over bediend. En rechts achter het stuur de ruitenwissers. En voor het handsfree bellen is hier het microfoontje. In het midden bevindt zich Multimedia Center van Alpine. En via dit Multimedia Center van Alpine bedienen we de achteruitrijcamera. Apple CarPlay, de Android vinden we hier, de radio. En over deze twee knoppen wordt het volume bediend, mute knop, de spraakknop. Hier kunnen we ook de telefoon over bedienen. En als ik hier op de radio klik, kunnen we hier ook nog allerlei instellingen doen van de radio. Iets beneden daarvan bevindt zich de airconditioning en nog iets onder, daar bevinden zich nog andere handige functionele knoppen.
zoals het gevarenlicht, ruitverwarming. En over deze knop kunnen de deuren gesloten worden. En daarnaast bevinden zich nog twee handige USB aansluitingen en nog een 12 volt aansluiting. En helemaal beneden bevinden zich nog twee bekerhouders. En middenboven bevinden zich nog wat knoppen waarover verlichting bediend kan worden. Deze camperbus is toegelaten voor 4 personen, maar heeft slechts 3 slaapplaatsen. En de zithoek is bijzonder mooi uitgerust in leder. Het geheel is lekker licht en ziet zeer luxe uit. Het tafelblad is al zeer ruim, maar kan vervolgens ook nog eens een keer vergroot worden door dit blad uit te schuiven. En zo heeft iedereen voldoende plek aan tafel. En wat ik wel bijzonder grappig vind, is dat de tafel van binnen hier ook aan de buitenkant ingehaakt kan worden. En zo kun je lekker buiten zitten, zonder dat je een extra tafel mee moet nemen van thuis. En onder de tafel bevindt zich een klepje en daaronder bevindt zich de volledige elektrische huishouding. De zitbank is prima voor 2 personen. Het enige nadeel is dat hieronder de tafelpoot me in de weg zit. Verder zijn de hoofdsteunen te verstellen op hoogte en bevinden zich de gordels ernaast. Daarnaast is er voldoende staanhoogte binnen. En doordat de camperbus grote ramen overal heeft, zowel bij het zitgedeelte als voor bij de bestuurder en aan de zijkant bij de bijrijder, met nog een dakraam erboven, komt er lekker veel daglicht naar binnen. Boven het zitgedeelte bevinden zich 2 ruime kastjes die makkelijk open gaan en makkelijk sluiten. Overal in de camperbus bevinden zich LED-lampen. Overal in de camper bevinden zich LED-lampen die aan en uitgeschakeld worden door eenvoudig erop te drukken. En ze kunnen ook nog in verschillende richtingen bewegen. Wat bijzonder is aan deze camperbus is de plaatsing van de koelkast. Dit is een 84 liter compressor koelkast die aan de kopse kant geplaatst is en waarvan de deur volledig helemaal open kan. En bovenin bevindt zich dan nog een klein vriesvakje. Onder het aanrechtblad bevinden zich 3 ruime laden die dichtgaan via soft closing. En de onderste la heeft nog een klein prullenbakje. En onder het kooktoestel bevindt zich hier nog een 220 volt stopcontact, een 12 volt stopcontact en 4 lichtschakelaars. En boven bij het dak bevindt zich een prachtig mooie LED-verlichting, wat zeer chic is. Uiteraard is hier geen kastruimte, omdat hier zich natuurlijk de koelkast bevindt. Naast redelijk wat werkruimte in de keuken bevindt zich in het midden de spoelbak, ook behoorlijk ruim, met een mooie kraan. En rechts ervan bevindt zich een kooktoestel met 2 gaspitjes. En wat handig is natuurlijk dit scherm. Dit zorgt ervoor dat er geen spetters op het bed komen. En voor extra licht in de keuken bevindt zich hier nog een knop, waardoor er nog wat extra LED aangeschakeld wordt. Nog wat handige opbergvakken. En wat mooi is om te zien en handig, is deze hele lengte vol met kastjes.
wat helemaal doorloopt naar de andere kant. Het aanzicht van de vloer zijn houten schroten en overal beneden zijn prachtige ledlampen in verwerkt. En links achterin, daar bevindt zich dan de watertank met de waterpomp. En onder het bed bevindt zich nog veel opbergruimte. En wat verstelbare haken om spullen vast te zetten. En de gaskranen bevinden zich hieronder in het zwarte gat. Verder nog 2 kleine achterraampjes in de achterdeuren. Uiteraard volledig uitgerust. En achter in de zijkanten bevinden zich nog speakers en een extra USB-aansluiting voor 2 aansluitingen. En nog een kast waar nog wat blouses opgehangen kunnen worden eventueel. En boven de matrassen bevindt zich nog een klein dakraam. Het dubbele bed is behoorlijk ruim. Dat is 1,53 bij 1,95. En dat wordt makkelijk uitgeschoven door hier aan te trekken. En vervolgens schuif je dan het hele matras naar buiten. Zoals eerder vermeld in de video biedt deze camper slaapplaats voor 3 personen. Hierboven kunnen er 2 slapen en dan hebben we hier nog een ander deel dat kan uitgeklapt worden. En dat kan vervolgens voor bij de eettafel, die wordt dan naar beneden gebracht, aangesloten worden. En dan heb je een derde bed. Maar zoals je ziet is het wel redelijk gecompliceerd om die derde slaapplaats te maken. Boven de schuifdeur bevindt zich het controlepaneel van de Truma Combi Diesel met 4 kilowatt vermogen. En links daarvan bevindt zich het centrale paneel waarover een aantal zaken aangestuurd en gecontroleerd kunnen worden. Zoals water, kan aan en uitgezet worden, de buitenverlichting. De binnenverlichting wordt hierover geschakeld. Hier kan de temperatuur ingesteld worden, de accucontrole en de grijswatertankcontrole. De badkamer is luxe uitgerust. Met een hoop opbergvakken. En de douche kan gescheiden worden van het toilet door middel van een wand die zich naar binnen kan bewegen. De wand laat zich weer soepel vastzetten door middel van magneten. Deze camperbus, zoals die hier uitgerust staat, de Dreame D51 Select, kost dan €63.989. En voor dit geld heb je een bijzonder luxe uitgeruste camper, waarvan ik persoonlijk zeg, eigenlijk is die voor 2 personen perfect geschikt. Je kan er met z'n drieën in slapen, maar zoals al eerder gezegd, dat derde bed, dat is best een beetje gedoe om dat op te maken. Vandaar dus mijn opinie dat ik zeg met z'n tweeën voor dat geld een prima camperbus. Hartstikke bedankt weer voor het kijken naar deze video. Bent u nog niet geabonneerd? Vergeet dan alsjeblieft niet te abonneren. En hopelijk zien we jullie terug bij de volgende video.